Hey, die is een mooie vis, schat. Hey, Pajo, blijf die kant. Ja, hengel daar. Samper hier, Mangchang. Ah, die is een mooie vis. Hier, die vis gaat spang. Ja. Hey, Pajo. Jongen, look hoe mooi visie jaso. Hey. Wat die ook snel de money betty era. Hey. Look hoe mooi wet wetty. Rokomangifta. Zet hem hier voor kwikwi. Mooi kwikwi, ja. Hé, dit is een lange logo. Sampero eet een logo, ja. Zang moro de. Hé, sampasa. Oh. Ah, dit is Jackie ook tukang nyang, ja. Petaka. Pajo, yuk aku kebak, menceng. Hah? Oteng go fang afisi, later of no dah. Ah. Hei. Adi si peri pira dede kebak. Playing nangang dabar, playing nangang dabar, you want me play nangang dabar? You see, Pajo, Suriname, lekker vis vangen, direct schoonmaken, vers bakken, direct eten. Maar you see Holland, gevangen vis weer in water gooien. Dat die niks voor zijn periode, dat die verloren tijd. Dat die erger dan zand naar de woestijn sjouwen. Achter het net vissen. Je ziet, deze vis voelt zich beledigd. Je weggooit een vis. Sappesap, deze visie-actie-schrijf smaak ik niet. Moet ik van ouderdom sterven? You see, sampir bego na Holland toch Pajo, na Holland. You see, Suriname abi warm ontvang sere. Wanneer sampir aankomt in Suriname, you see, vliegtuigdeur gaat open, warme lucht. Warm ontvangst. You see? Deze jongens komen Sampeer helpen met koffer. Niet eens koffer optellen, gewoon ze zetten handoplegging op koffer. Vragen lekkers. Maar toch, warm ontvangst. You see, met de hoed in de hand ziet iedereen jouw kapsel. Je lacht op mij, joh. En nog een visie nog aan. Hé, je ziet, Nederland heb ik koud ontvangst, ja. Pajo door Nederland vliegtuig door gaat open. Grote airco. Ha, de vriend van Sam komt Sam weer afhalen. Lopen naar buiten.
nog grotere airco. Hè? Dat je ziet, deze vriend van Sam. Jackie wan in pleinangang dabar. Pleinangang dabar. Nyang nang. Tayo si Payo. Di si garage de so groot. Di si mati van Sam taki. Kan mijn auto niet vinden. Grote parkeerhaven. Tayo si atak di Samper wag even hier. Nou, Samper knapu ya. Koro erka. Bombegi erka no frost. No Samper abin kau. Samper wani pisha nuya. Samper wil nuya. Mabaya. You sabi buta for nuya in Nederland. 75 euro. Samper kom na Holland met maar 60 euro. Josie, nou Samper knapu, ineens Samper luku, een muur zo uitdagend kijken naar Sam. Zo uitnodigend. Sam, wat heb je een kans nu, joh, jara? Nu, joh, zo. Mijn horen, man. Plotseling! Sam hier helemaal in garas. Sapsa, politie tot in garas. Die is wang poete politie taki. Meneer, wat bent u daar aan het doen? Met taki niks. Die is politie taki. Bent u aan het wildplassen? Dat is zware belediging aan zijn persen adres. Nota bete zonder envelop. Nooit zijn per een plasje wil. Altijd plasje rustig. Altijd zijn per mama taki. Sam, ja ma. Plas mooi, ja ma. Nu ja mooi. Nu ja mooi. Nu ja mooi. Dit is zware belediging, jara. Dit is wang putte politie taki. Hè? Wat is uw naam? Samper agrifies, korte fuse. Samper agriman. Langtang ari blok, sanget. Dit is wang putte politie. Yo sabi sa eng do payo. Eng druk je wang knap. Piep. Versterking. Indonesiër pas geland. Agrafies. Josie. Nou, Samper zie. Sommen skoutu wagi komen in garas. Plus, laagvliegende helikopter. Nou, die zie politie taki. Meneer, keert u om. Rustig, keert u rustig om. Omkeren. Wil zien waarmee u bezig bent. Nou, Samper knapu jasso. Beven van pistool van Wang Pute. Plus beven van kou. Plus beven van zoveel aandacht om plas. Nou, Samper omkeren bevend. Yo sabi sa di si Wong pute polisi do. Eng drip yang kena pip. Sorry, los alarm. Eng taki. Sorry, meneer. Ik dacht dat u aan het wildplassen was. Wild rukken mag, gaat u gaan. Yo si payo. Hele vakantie Samper wil drukken. Dat je ziet. Samper nog dan in Holland next. Doorreizen naar Engeland. K-
kijken hoe daar staat met hengel. Sampeer zit bij visrivier. Wat is die Engelsman komt Sam hoofd moe maken. En dat die... How do you do? Dat die goed. Wat is die man dat die... What do you wanna catch? Ha? Huh? Fish for eat? Nou, wat is die man dat die... What kind of fish? Hey, Sampeer eat everything. They don't have to be kind. This is one putte Engelsman weer is aan het eten. Dagi, what kind of fish you have in Suriname? Hey, Sampeer raak let die korte vies. Agere vies, dagi, hey, one putte. You see, Sampeer is sitting hier met zijn hengels. Jij maakt mijn hoofd moe met Engels. Huh? You wanna hear what kind of fish in Suriname? Huh? You wear me at that. We have everything. We have jacket. We have wet wetter. Potekke. Logge legge. And you merry. Sleepy. The one with the spell detre. We have besproken man. Maar je dacht dat in Engels T-shirt man. The weapon fish. I juke you with a sperm mecca. Low, low, wrong putte. Hey, paidje. Hey, tapo ogo, tapo ogo. No one fizzy. Tapo dis ogo. Fizzy make you rommel. Hey, paidje. Kom weer. Stop nou waar je bij visie plek lekker omvangen. Ah. Bij jou, kom weer. Die idee aan een geluksvogel, zoals een pechkip. Hey. Hey, je ziet. Hey, bij jou. Je hebt een boekje. Je ziet bij jou de man abilitiara. Je moet de huid van de beer niet verkopen, want Suriname heeft niet eens een beer. Guantanamera, Tutanamera, Dritanamera, Chartanamera, Guantanamera, Duigotanamera. Klappen, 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 klappen. Goedenavond, goedenavond. Mijn naam is nog steeds Tommy Krusnadat. Neef van de welbekende Tom Cruise. Al ontkent hij dat die hater. Zoals jullie al hebben gehoord in het interviewtje. Tommy is de trekker. Tommy is de ladies trekker. Tommy is de trekker van het showtje. Want waar ladies komen? Komen heren. En Tommy is altijd in het showtje met of zonder de Baba Boys. Tommy goes solo. Genoeg Baba. Kijk. Soms wil je mensen betrekken, ja. Kijk, Wesje heeft Tommy betrokken bij dat showtje. Vanwege Tommy zijn aanhang. Je weet zelf. Tommy heeft op zijn beurt de Baba Boys betrokken. Maar waarvoor?
Alleen maar problemen, ja. Jaloezie. Biggie eye. En geen zelfvertrouwen. Setje, boy. Behoed setje. Tommy heeft zelfvertrouwen. Tommy werkt zichzelf steeds op bij elk showtje, een treetje van het laddertje. Setje, boy. En toen Tommy en de Baba Boys zijn Bollywood-droom vertelde, weet je wat ze aan Tommy komen zeggen? Tommy, als je voor dubbeltje bent geboren, bereik je nooit een kwartje. Wel, dat gezegde geldt niet voor Tommy. Hè? Tommy heeft zich opgewerkt van dubbeltje, kwartje, 50, 100. Als jij dubbeltje wil blijven, gaat men je een dag wisselen in stuivertjes, ja. Setje, boy. En laat me je zeggen, die Baba Boys, niet om wat hoor, maar ze zijn dogla. Mix food. En met die bijgeloof dingen, ja. Kijk bijvoorbeeld dat ding van 13 ongeluksgetal. Als iemand nu komt en jou 13 miljoen wil geven, ga je het niet nemen? En dat ding van de Baba Boys wel daar voor dagjaar. Sinds wanneer zie je arme reisboeren dansen met een grote gouden ketting? Ja, die korte. Boter, boter. Kijk, bij Tommy wordt 1, gewoon 2, 2 wordt 4. Ja. Enzovoorts. Vandaar de nieuwe hit van Tommy, getiteld Guantanamera, Tutanamera. Voor alle non-believers. Hey, slamme. Guantanamera, Tutanamera. Tanamera, Chartanamera, Guantanamera, Duigotanamera. Klappa, klappa, jaar. Guantanamera, Tutanamera, Tritanamera, Chartanamera, Guantanamera, Duigotanamera, Tritanamera, Chartanamera. Als je kan voor dubbeltje, bereik je nooit een kwartje. Als je bent een kwartje, word je nooit een 50. Geldt niet voor Tommy. Als je bent een 50, word je nooit een 100. Guantana, Tutana, Tritanamera. Tommy ging van dubbeltje, word je 100, 100. Guantanamera, Tutanamera, Tritanamera, Chartanamera, Guantanamera, Tugotanamera, Tintanamera, Panchanamera. Guantanamera, Tutanamera, Tritanamera, Chartanamera, Guantanamera, Tugotanamera, Tintanamera, Panchanamera. Sexy body. Genoeg Baba. Tommy goes solo. Tommy is nu een Bollywood artiest. Tenminste van dat kaliber jaar. Mijn dag komt.
En er zijn nog steeds negatieve dingen. Mijnerzijds, wederzijds. Hoe groter je wordt, hoe meer negativiteit. Kijk vanmorgen zelf in de krant. Mensen gunnen je niet, ja. Kijk. En mensen weten niet. Hoe meer vuil je gooit voor de banaan, hoe vetter, hoe beter. En mensen vragen zich af als Tommy gay is. Charius Sakom. Breng je zusje. Zetje. Behoed zetje. Tommy is de man. Feit is, zonder Tommy geen showtje van Wesje. Kijk, Owen is eruit. Owen met zijn klachten non-stop uit het binnenland. Los je problemen op, jaar. Die enkel vrouw komt daarvoor. Sampeer dom agressief. Nog minder komen vrouwen om hem. Even eerlijk, alle vrouwen komen om Tommy. Tommy is de trekker, de ladies trekker. Tommy is net een trekpleister. Lekker warm, spierverzachtend. De dag dat je het wegrukt, tja, pijnlijk. Heren, word niet jaloezieus. En nu een romantisch moment. Voor alle honeypony's. Voor alle fans van Tommy. Alle ladies van Tommy. Heren, dames houden van romans. Treat them. Laat niet alles voor Tommy over. En vaak moet Tommy aanhoren. Tommy, ik was om jou naar dat showtje. Om mij? Ja, om jou. Vandaar mijn zelf geschreven hit, getiteld Om jou, om mij. All Tommy ladies scream. Heren, nogmaals, word niet jaloezieus. Tommy is cool. Je voelt het diep als Tommy zingt. Dus Tommy is cool, diep, zing. Dames, zijn jullie ready voor wat romans? Lama. Pehliye paasar mein mera dil pagal ho gaya sachche boy bahut sachche yaad hai ga jab hum tumko dekha tor chehra torha ki aura se hum tumko dekh li aur tu humke धीरे धीरे दौर जंगत में बहुत प्यार पैसा से सूरत पागल हो गया जब टेलीफोन कर मेरे दिल पागल हो गया हम तोर कद आईली शो में और तू हमार कद आईली शो में तू अकेल आईली हमार कद और हम अकेल आईली तोर कद हम तोर कद आईली शो में और तू हमार कद आईली शो में तू अकेल आईली हमार कद और हम अकेल आईली तोर कद
En nu vertaling. Liefde op eerste gezicht, derde gezicht. Het blijft liefde. Mijn hele hart gaat op lol. Ik word gek. Satje. Echt waar. Heug me nog de eerste keer dat ik jou zag. Jouw smile, jouw ogen en jouw lach. Je keek naar mij en ik keek naar jou. Slow motion rennen wij door het raceveld. Pure liefde, dit gaat niet om geld. Kan niet neerleggen als jij me belt. Mijn stoere dagen zijn verteld. Je kwam om mij naar dat showtje. Ik kwam om jou naar dat showtje. Alsof jij alleen zat en ik alleen stond in dat showtje. Zo gewoontje, je kwam om mij naar dat showtje. Ik kwam om jou naar dat showtje. Alsof jij alleen zat en ik alleen stond in dat showtje. Zo gewoontje. Om je kut, Eili, show me. Hoor toe op mijn kut, Eili, show me. Toe akel, Eili, om mijn kut. Hoor om akel, Eili, zo'n kut. Ik kwam om jou naar dat showtje. Je kwam om mij naar dat showtje. Alsof jij alleen zat en ik alleen stond in dat showtje. Iedereen! Je kwam om mij, ik kwam om jou, alsof jij alleen en ik alleen in dat show. Je kwam om, ik kwam om jou, alsof jij alleen en ik alleen stond in dat show. So cool. Ausrufen. Hum to ke chaila. Bahut bahut chaila. Mere dil pagal ho gaya. Thank you. Van de medaille. Illegale kopies van mijn dvd's. By the fleet. Sommige mensen hebben zelf het lef om me te komen vragen om een kopie te signeren. Kijk, DJ Cat heeft een pokoe van mijn show gemaakt. Gewoon de tekst op een beat. Met mijn toestemming. Na een tijdje worden we gewoon nog twee pokoes bij. Zomaar op de radio, kan dat gewoon. Waar blijft het respect en de waardering voor de Surinaamse artiest? Is dat de keerzijde van de medaille? Zo moet het niet zijn, man. Toch, Ket? Ja, men haalt eerder een buitenlandse DJ om Ket te nemen. Ket draait voor mij, hoor. Ik heb geen buitenlandse DJ nodig. Ja? Nee, Surinamers, we hebben talent op elk gebied. We zijn creatief. We puzzelen kom niet in wiens vakbocht. Ja, we hebben talent. En we moeten gewaardeerd worden. Waarom kan het wel voor die buitenlander? En dan moet ik blijven lachen. Ik moet blijven lachen. Soms voel ik me niet goed. Ik heb hoofdpijn. Je moet met iedereen lachen. Je kan niet onbeschoft zijn. Hé, hey, wees je Falka? Ah, cool. Falka, die wat kaarten nog. Praat maar fatu nog. Die man op, om op. Die nou op. Ik dacht, hey, I don't know. Samsa, ik is Biggie Fassi. Je blijft Biggie Thee. Ik droog Ellie. Kijk, als je van het werk komt, wil je toch iets leuks doen, iets anders, ontspannen? Ja toch? Bijvoorbeeld, is er een arts in de zaal? Iemand heeft nu hulp nodig. Is er een arts in de zaal? Misschien zitten er 8 artsen hier. Ze denken, jongen, bel EHBO. Ik ben hier voor mijn ontspanning, hoor. Ik ben hier voor mijn ontspanning. Bel EHBO, man. Je hoort het ook vaak in het vliegtuig, hè. Poep, dit is jouw captain speeding. Is er een dokter aan boord? Is er een dokter aan boord? Geen dokter, een verpleegster dan? Kent iemand mond op mond? Huh? Oké, okay, dan maar de andere kant. Is er een bonumang aan boord?
risico van het vak. Een keer op een begraafplaats, tijdens een begrafenis. Ik sta daar. De kist gaat in de kelder. Ineens spreekt iemand. No. No mesrete. No tapen. Wesje, kom. Praat maar fatu. Als man is bij op de torif. Praat maar fatu. Zo onverwachts. Maar ik deed het en het werd leuk. Oké. Maar soms heb je van die ondankbare mensen. Je doet dat moeite. Je praat maar fatu. Even zien, man. No maar wesje. Zo'n oude wang. Is oud, man. Kom met een nieuwe fatu, man. Carrière. Somebody is bad. Terwijl diezelfde mensen, elke maand dansen met diezelfde band, diezelfde pokus. DJ Cat rijdt elke week diezelfde pokus. Als je zo hoort, mij gaat door mijn lied. Je kan toch dan ook schroeven, mij gaat door mijn ma. Ja. Maar ik moet blijven lachen. Ik moet blijven lachen. Soms kom ik zo thuis aanlopen. Ik heb hoofdpijn, man. Maar je lacht, ik lach niet. Je lacht, oh, is vast als je. Ja, ik pas me aan. Zwervers. Altijd bij het stoplicht, hè. Letje. Doe wel lekker, doe wel lekker. Letje. Een keer deed ik alsof ik doofstom was. Wakke, je bent een zaptaki. Je denkt me dat ik TV. Je piri me voor TV. En je naar letje toch, letje. Nee, doofo. Tijdens een geel-blauw actie van Telesur. Je weet Telesur toch? We hadden die acties als je geel-blauw aan hebt, begrepen voor dingen weg. Gezellig. Je moest geel-blauw aan hebben. Maar zwerver ik om. Letje. Wakarta. Dan hoeveel kaarten dan? Met dat plus 1 weer geel-blauw, dan krijg je een kaart. Geel-blauw. Ja, abloude. Ik heb blauw. Ik zeg, waar dan? Loko de mabinak, mijn eikofu, loko de blauw. Ik dacht, oké, maar waar is Keel? Loop op met TV. Tiki. Ik kan niet meer naar de discotheek. Mina mag wat disco. Ik ga om te dansen. Iemand met me praten op de dansvloer en dan probeert die man die muziek te overstemmen. Ja man, wees je baka. Ik probeer vriendelijk te blijven. Ik denk, ay cool. Ay go. Ay. Praat maar fatu no. Iwan karta no. Ina hom op. Ina hatori. En die man is verdronken. En op de dansvloer doe je dat niet. En zijn lip raakt per ongeluk mijn oor telkens. En, want hij moet dicht bij pillen. Hey. Ja, Karta, als ik naar DVD kom. Asjo. Ik zeg, hey, cool. En dan flit hij op mijn gezicht. Mijn flit over mijn gezicht. En dan is het, ja, ik go, hey. En die flit druppels vormen één grote druppel bovenop mijn oor. En dan glijdt het langzaam langs mijn oorschel. En als je oor gaat hebben, dan heb je pech, want het gaat precies erin zitten. En dat was de druppel. Ik dacht, Zepta, ik is niet vast. Je bent niet tegen. Je kan bent. Je zei en niet. Ja,
Zet je jenja, zet je gewoon. Moet ik blijven lachen? Moet ik blijven lachen? Geen relatie uitmaken. Ik kan niet. Hé, luister nou schatje. Het lukt niet meer. Maak geen zin. Bloedrustig hoor. Kijk nou. Kijk nou poppetje. Het lukt niet meer. We krijgen het er vaker ruzie. Dat ding gaat niet. Ja? Het beste is dat we gewoon rustig uit elkaar gaan. Ja? Dat is het beste. Kijk nou. Hé, doe rustig. Doe rustig. Stefan. Jij bent die gekke dingen van je. Je bent gek hoor. Je bent gek. Waarom doe je zo? Als je zin hebt, moet je gewoon zeggen dan. Kom hier hoor. Ik zeg, oké, maar dan maar een verlenging nog even. Kom hier. Soms doe je iets goeds voor iemand en het wordt je straf. Een buurman van me zat een tijdje in de gevangenis. Hij komt op een dag weer vrij. En hij zegt, hij wil het rustig aandoen, geen crime, relax. Ik zag dat hij een tafel zette voor zijn poort met een bakje met manjas erin. Ik zeg, ja man, ik ga naar buur. Ja toch, buur. Manja. Oh, zullen we ook toch, buur. Legal, legal. Ik heb rustig, buur. Hij zegt, oké, okay, power, power. Na het werk kom ik thuis. Ik zie diezelfde aantal manjas nog in die bak. Ik denk, oké, okay, hey, laat me die man poweren. Weet je, hij wil niet meer in de crime, laat me iets doen. En ik dacht, buur, vier manjas, vier. Stap, buur. No man, de IT day, dat zijn achter. Power, mina. Ik dacht, oké, gim alle de manja. Ja, maar als je die man zag, jongen. Ja, maar buur. Thanks for power, jere, buur. Zij doet gim die day, buur, na you, jere. Bless you, buur. Ja. Mijn buur, mijn eten, hoe. Als je die manja zag. Boom, blakka, pin, manja. Die papegaai zelf wil het niet eten. Die papegaai maakt jury. De volgende dag kom ik van het werk. Ik ben moe, ik wil gaan douchen. Yo, hoe ben ik binnen rijden? Buur. Wat ik zeg? Buur, thanks. Is de van power? Ja, de buur, zei doe niet. Hai, bye, buur, blessie, boy. Tide, manja, tide, buur. Boy, buur, blessie, boy. Zei doe niet, boy, buur, boy. Boy, black, buur. Ik liever dat ik niet zo ook deze man maak, mijn hoofd gewoon moeier dan. De volgende ochtend, ik moet piepen als de kus veilig is. Het moment dat ik naar buiten stap. Buur! Ah! Samsa! Ik ben weer vijanger de manja! Nyan de manja! Ik ben drie dansroto! Jouw... Bekend zijn heeft ook zijn voordelen. Zeker wel. Is hard werken wel. Oefenen elke dag, repeteren. En er wordt hulp aangeboden. Vaak genoeg vrijwillig, is toch leuk? Zo, jammer. Sommige mensen houden me staande op straat om me mop te geven. Soms heb ik haast me dacht, ja, wees je Arkie snel. Ik geef je een mop, maar misschien kan je meer saus zetten in potmore saus. Dus lobo ben de. Lobo, we praten niet meer over Lobo. Je kent moppen van Lobo nog. Batigri naar Banasi, dus de man. Dat is toch het moren. Een keer een van die boys op de hoek. Waar is je vaker? Cool top. Ik reken naar jou op Fatou. Beetje grap te horen. Wacht die mogi, je moet het gebruiken, tapa poeje. Misa bieden. Wacht, die komt net aan Europa. Dus Rieke zei ze. Dus wat man bede, dat man go bij one light. Maar dat man bij one lep light. Ap is dat man spook een light. Hoe vertel ik dat? Ik hoef vaak genoeg niet meer in de rij te staan. Ja, ik word eruit gehaald. Oh, wesje, kom man, mee. Gezellig.
Ja. De Chinees loopt niet meer achter me aan in de supermarkt. Als ik herkend word tenminste hoor. Oh, dit is wisi wasi wesi. Ano fulwa, dit is wisi wasi wesi. Ano fulwa. Dames zijn vriendelijk, soms te vriendelijk. Al laat ik per ongeluk een puf. Oh, weet je, ik ben gek hoor. Hoe ben ik gek aan dit geval? Oh, je bent gek hoor. Wat voor parfum is het? Hè? Ik word nu ook in Nederland herkend. Dat dacht ik tenminste. Ik liep een keertje op het centraal station. En plotseling sprong er een dame voor me. Ik zeg, ja, foto, handtekening. Nee meneer, hoe vindt u de elektriciteitsrekening de laatste tijd? En ben je schuif om ik woon hier, man. Op Curaçao... kende men me helemaal niet. We kwamen daar aan in de ballroom van het hotel waar we zouden optreden. En het personeel, stagiaires, was bezig met de voorbereiding. We kwamen binnenlopen. Hey, oh, zwa! Jullie zijn er eindelijk om de stoelen te regelen, hè? Ja, ga je gang. Ik zeg, wie? Ik zeg, nee, wij zijn de artiesten. Oude artiesten, oud van. Ik wist zich die houding, hij begon te storten. Hij zegt, ja, drink meer water, oh bedankt. Ja, dat is een artiest. Ik had het niet verwacht. Ik kan me mijn eerste optreden in Nederland nog heugen. Tijdje geleden, man. Comedy Café Amsterdam. Er was iemand uitgevallen en ik werd gebeld. Hé, hey, Wesje, ik zag je een keer in Suriname ergens klein. Doe even wat. Zeg, oké, okay, low aan die snel. Ik hoef me niet voor te bereiden, man. Dus ik ga er naartoe. Lekker gewoon flexie. En dat was een Amerikaanse MC. And now, our first comedian of the evening. Just visiting here from Suriname on vacation. Bring him in. Wesje. Ik zeg, Wesje, Wesje. Toen ging het al fout, maar ik dacht, oké, ik kom lekker gepompt op. Oké, ja, ja. Jongen, ik zocht naar een stranamang in de zaal. Een kondremang. Geen enkel, alleen Nederlanders. En die mensen keken naar me van, nou, wie ben jij? Doe dan, we wachten. Dus dat. Goedenavond. Ik ben de invaller. Ik val vaker in voor mensen. Ja. Ik was een keer ook ingevallen bij een circus. Ja, die. Hoe heet het? Die verzorger van die leeuwen viel uit. Ja, ik viel in. En die leeuw viel aan. Dus, weet je wat is gebeurd? Dus, het was een leeuw met een spierverrekking, toch? Daar moest ik hem voor zorgen dat... Ik gebruikte mijn oude vertrouwde tijgerbalsem. De rest kan je wel zelf indenken. Leeuw, tijger, leeuw. Tijger, leeuw. Die mensen keken naar me van... Yo. En dat was ik echt niet gewend. In Suriname, als ik kom aanlopen, al lacht men. Laat staan als ik mijn mond open doe. Dus ik was echt van zang. Maar na de pauze had ik mijn tweede kans. Ja, en ik had gemerkt dat die andere comedians gewoon uitschelden. En het publiek ligt dubbel. Dus ik dacht, oké. Okay. Oanshi kossi. Mosoro sana kossi. Jullie, wacht die. Doe, heren. Jere. Ik ga samen doen. Carmen en dat.
And now, for the second time tonight, bring him in. Weesje. Ik zeg, hey, you dat biggie drie bangen. En ik keek de zaal rond. En ik zag dat er wat Surinamers bijgekomen waren. Ja, ze waren laat. Hey. Oh. Hey, dag oom Lando. Hey, dat is Juliette. Oom Edmund. Hey, Guillaume. En je weet, we mogen niet uitschelden voor onze ooms en tantes. Dus daar ging ik weer tweede flatter. Ik ben maar de invaller. Leeuw, tijger, tijger. Nu gaat het goed. Toeren hier en daar. We toeren ook door Nederland nu. En het personeel van de theaters komt na de show zelf naar me toe. Ze komen wel te dicht op je staan, hoor. Dat haat ik wel. Zeg, wees je. Het was echt wel leuk, hè. Ik zag van zoveel Surinamers komen. En gewoonlijk komen niet zoveel Surinamers naar het theater, wees je. Ik dacht wel, als dit wel goed afloopt. Maar het werd toch wel een feestje, wees je. Ik zeg, ja mevrouw, bedankt, ja. Ja. Wat is er, wees je? Ik kies Piki Ching. Maar het leukste is, na de tour terug in Suriname. Het mooiste is wanneer de deur van het vliegtuig opengaat. Dan krijg je die volle laag vanuit het bos. Verse zuurstof. Ja, jongens komen je koffer handoplegging geven. Een koud bier. Biggie pokoe. Ja, gezellig. Agi wat lekker, stik wat lekker, stik wat lekker. Het enige dat tegenvalt. Is dat ik hier remote control heb om mijn zoontje onder bedwang te houden als hij me ziet. Ik zeg, hou die jongen, want mijn hand is vol met tassen, allerlei dingen. En hij is zo wild, papa! En hij rent hem af, hou die jongen, mijn goede stellen, houden jullie die jongen, hou hem. En mijn zoontje is zo kort en zijn hoofd is zelf de hoogte van mijn kruis. Het gebeurt elke keer weer, hou die jongen, hou, ik zeg je, hou die jongen, papa! Ja, ja, papa houdt ook van je, ja, papa houdt ook van je. Ja. Hoor hem denken, papa staat mooi. Ja. Ai, ai, fuck, ai, ai, fuck. Ja, ai, ai, cool, ai, Midoro, ja, ai, go, ai. Ja, ja, hij moet blijven lachen, ai, ai, go, ah, oh. Ai, ai, go, ja, Midoro, ai. Je moet blijven lachen. Je moet blijven lachen. Want het lijkt alsof men hoopt dat je een misstap maakt. Dat je valt. Om er wat over te zeggen. Om er wat over te schrijven. Het is ook nieuw voor mij. Ik weet er niet altijd mee om te gaan. Kijk, als je als mens iets goeds doet. Wil iedereen het zien, horen, meemaken. Iedereen wil erbij zijn. Iedereen wil erover praten. Bijvoorbeeld de arts. Nee, dat is een goede arts. Daar moet je gaan. Er gaan geen mensen dood bij hem, hoor. Lang leven. Bij deze arts moet je zijn. Mijn goede, die piloot, hij landt zacht. Je voelt niet eens hoe hij landt zacht. Wat een piloot is dat, die piloot. Dat is een goede school. Daar moet je kinderen zetten. Dat is een heel goede school, hoor. Een goede school. Die leerkracht is goed. Bij haar moet je gaan. Op bijles. Goede leerkracht. Ze is nooit op Facebook geweest. Die leerkracht. Ha, ha, ha. Wat gemeen. Zijn. Als artiest wil men niet dat je stopt. Men wil niet dat je rust. Me and I, Mrs. Jones, Mrs. Jones, Mrs. Jones, Mrs. Jones, we got a thing going on. Mooi lied, hè? Reality.
Men wil niet dat die man rust. Er was back to the 70s. Ze hebben die man gehaald uit een bejaardentehuis of waar op zo'n oude dag. De mij forceren aan man. Geef die man toch gewoon een lekkers. En ze die man zegt. Me and I, Mrs. Jones, Miss Jones, Jones. Ja, ding. Forceren, man. Ik zie me al op mijn oude dag een comedy show geven. Ik zie me al. Ja, ik had een blind date met de oma. Ze was echt blind. Dat uitje komt ze zeggen, geef me een zoen dan, hè? Wel, mijn zoenen. Er gebit is mijn mond achtergebleven. Net een dubbel wapper. Kan wel lukken, hoor. Lieve Hugo. Top, man. Hij leeft nog steeds voort in zijn muziek. Ja, toch? Prachtige artiest, jong. Hij was apokutori voor Ico. Heel mooi gebracht ook hier in Thalia. Heel leuk. Er was vorig jaar een groot concert ter ere van Lieve Hugo. Biggie Poku, gespeeld door een orkest. Prachtig. Sommige nummers werden zelfs door Nederlanders gezongen. En ze waren naar Suriname gekomen om de liedjes aan te leren en om de cultuur te voelen. Er was een dame hier bij Maes om het lied Jonge Boy aan te leren. De oefening hier ging goed. Maar toen ik de show op de tv zag. Young boy, nyang, nyang. You want to off the deed biggie wang. Young boy, bye. Young boy. Er was ook een band, The Dijk. Ik heb van ze genoten, want ze zongen mijn favoriete nummer, Mira. Ik heb genoten en er was een Surinaams koor. Ik wil dat lied nu zingen. Kijk nou, kunnen we een afspraak maken? Jullie zijn het koor en ik ben de dijk. Ja? Gaan we beginnen? Mira. 1, 2, 3. Mira. Mira. Kom op. Mira. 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 Mira, dan moest je bijten me. Pati, pati, dan moest je choppen me. Kaima. Wat is er met mijn koor? Kunnen we het opnieuw proberen? Kom nou, even serieus. Ja? 1, 2, 3. Iedereen? Mira, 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 Pachi, pachi, na musu chapu mei. Kaimang na musu piri yang tepe. Dang faro wei nou. Kou voetboy na musu chapu me. Aboma na musu frette me baia. Mami vai, mami vai. Mami vai, mami vai. Kom op, kom op. Mira, mira. Mira. Tingi fauru na musu pupet ap mei. You must figure your belly. Bang far away, mami boy. Ik val, ik lig en ik kijk. Yeah. Niemand die een hand reikt, die onzichtbare hand. Yeah. Die alles heeft gegeven, mijn gaven.
Mijn hele leven. Kruipen, lopen, vallen, opstaan. Je kan 10 keer vallen, zolang je 11 keer opstaat. No one to blame, voor jou de blame. Je ging voor de naam, alleen voor de faam. Vergeet niet, waar kreeg je die kracht vandaan? Je moet opstaan. Je moet opstaan. En opstaan. En opstaan. En opstaan. Navallen, pop, opstaan. En iedereen lacht met je, tot de dag dat je valt. Dan leer je vrienden kennen. Dan wist iedereen het. Iedereen zag het aankomen. Ah! Gado make a fire lady. De wansa de na petty. De wansa is sweaty. 2-3 roko. De yang a netty. De wansa go fessy. De wansa feta fitty. Na you abba crack timmy ku loku in a lady. Na you kota ketty. You lobby we a tessy. You will lobby we a tessy. You lobby a tessy. Make you waka, make you open, make you clap, make you waka. Hey, hey, hey. You would upstand. Je moet opstaan, en op, sta af, en op, sta af, en op, yeah. Na vallen valt opstaan, yeah. Na vallen valt opstaan, je moet opstaan. Na vallen valt opstaan, en op, sta en op, sta en op, sta en op, sta, yeah. Na vallen valt opstaan, ik zei jullie toch, ik ben gevallen. Geen enkel arts die opstond. Any misstep kan je kosten. Als artiest. Als directeur. Leerkracht. Manager. Noem maar op. Want je bent bekend. Beroemd. Belangrijk. Je hebt een verantwoordelijke taak, een opvoedende rol. Je bent in de spotlight. Sommige mensen vechten om in de spotlight te komen. Anderen lukt het, anderen niet. En als je eenmaal in de spotlight bent, wat doe je ermee? Hoe ga je ermee om? Doe je het om de naam, de faam? Heb je een boodschap? Ben je een voorbeeld? Hoge bomen vangen veel wind. Grab taki anoti, futa oren. Om in de spotlight te komen kan ook heel snel gaan. Maar het is best wel moeilijk om erin te blijven. Positief erin te blijven. Ik wil niet vechten om erin te blijven als het niet meer lukt. Hoe lang kan ik grappig blijven? Alles is voor een tijdje.